5 jaar geleden ging de vlag in top en werd het logo van het Zorghuis in IJsselstein onthuld. Vrijdag vierde het zijn 5-jarig bestaan met een symposium. Rob Keizer, Willy Konings en Ben van Essen gaven presentaties waarin onder andere het unieke concept van het Zorghuis voorbij kwam. Dat hebben we gewoon helemaal zelf opgezet. We hebben wel wat dingetjes afgekeken, net als bij de herberg hier. Dat is ook kleinschalig geworden, maar dat is dan toch weer eigendom van een grote organisatie die erachter zit. Eigenaren, vooral winstobject. En dat hebben wij dus niet. Voor ons gaat het niet om de winst, maar omdat de mensen op een fijne manier kunnen wonen. En dat door de vele vrijwilligers wordt hier aan toe bijgedragen. Het Zorghuis blijft niet stilstaan. Er moet nog veel gebeuren in de toekomst. Met het Zorghuis alleen zijn we er nog niet. Want als je ziet wat de demografische ontwikkelingen zijn en ook de ontwikkelingen gewoon in de maatschappij, dan zie je dat er steeds meer mensen zijn die ook gewoon hulpbehoevend zijn, thuis wonen. Mensen willen ook hebben dat ze langer thuis blijven wonen. En dat vraagt dus steeds meer dat ook de omgeving mantelzorg gaat verlenen. En wij zijn nu bezig met maatschappelijke ondersteuning IJsselstein om die mantelzorg voor de gemeenschap IJsselstein proberen handen en voeten te geven. En onze eerste stap, daar zijn we toch al 2 jaar mee bezig, is om te gaan voor een dorpsondersteuner. In Amerika, in Elsendorp, dorpen ook aan de Middenpeelweg, daar zien we gewoon dat het gewoon perfect werkt. Iemand die de sociale structuren heel goed kent, een vertrouwenspersoon is. En wij willen zo iemand ook. Maar we hebben maar 1 belemmering en dat zijn de euro's. We hebben het Zorghuis hebben zelf heel veel geld in geïnvesteerd. Maar nu vinden we gewoon dat het vanuit WMO of vanuit ziektekostenverzekeraar zou moeten komen. En eigenlijk bij deze doe ik gewoon een beroep op de gemeente om met ons in gesprek te gaan. Zodat wij invulling kunnen geven aan hun coalitieakkoord. En dat is een gezonde toekomst voor IJsselstein. Voor Venray, maar dan ook voor IJsselstein. Maar ook met de verzekeraars. Want wat wij op poten willen zetten, dat heeft zo'n preventieve werking. Waardoor gewoon ziektekosten sterk verlaagd kunnen worden. De Limburgse gouverneur Theo Bovens en burgemeester Hans Gielissen waren als genodigden aanwezig. Als afsluiting van de middag was er een borrel. En trots, dat zijn ze bij het Zorghuis zeker. Ja, heel trots. Vooral op iedereen hier die een steentje eraan bijgedragen heeft en nog doet. Want ja, het staat, zoals ik al zei, midden in het dorp, letterlijk en figuurlijk. Je ziet de mensen van het Zorghuis komen gewoon in de winkel, in de bakkerij, nemen deel mee aan feestjes, partijen. Het is niet meer weg te denken uit het dorp. Dus IJsselstein is een uniek dorp. Lijkt eigenlijk heel normaal, want dat vinden we gewoon. Het is normaal dat je voor elkaar zorgt, maar het is allemaal niet vanzelfsprekend. En daar gaan wij voor. Nu na 5 jaar ziet u wat die, ik zou maar zeggen, onorthodoxe aanpak van IJsselstein, wat dat teweeg heeft gebracht. U bent nu voorbeeld voor Nederland. Ben van Essen gaat door het hele land met sheet-presentaties. Ja, hier heeft hij Amerika staan, maar als je elders in het land is, staat IJsselstein op de kaart. Het feit dat het nog niet overal in het land is niet omdat het idee hier niet goed is, maar dat is omdat u de troepen ver vooruit bent, zou ik bijna zeggen.